ME-CVS en PAIS hebben denk ik een sterke verbinding met elkaar. Ook ME-CVS wordt in de helft, misschien wel meer van de helft van de gevallen, voorafgegaan door een infectie. Het aparte is alleen dat heel veel van de andere post-acute infectiesyndromen de naam hebben van de ziekteverwekker die het veroorzaakt. Post-Lyme of Q-koorts. Terwijl bij ME-CVS kunnen het heel veel verschillende soorten ziekteverwekkers zijn die de ziekte veroorzaken. Het kan een EBV zijn, het kan een enterovirus zijn, het kan zelfs een griepvirus zijn die het veroorzaakt. Uiteindelijk denk ik dat het onderdeel kan zijn allemaal van dezelfde soort entiteit. Dat het allemaal behoort bij hetzelfde soort ziektebeeld. Dat een ziekteverwekker de ziekte kan triggeren. Niet zozeer door de ziekteverwekker zelf, maar door de reactie van het lichaam op de ziekteverwekker die het probleem veroorzaakt. Tot mijn grote spijt hebben wij tot nu toe in ieder geval nog geen ernstig zieke ME-CVS-patiënten kunnen includeren. We zijn gestart met patiënten, ook in samenwerking met andere onderzoekers, Rob Wust en Brent Appelman. Die hebben onderzoek gedaan naar ME-CVS-patiënten waarbij ze op een fiets gezet werden om inspanning te geven, om eigenlijk post-exertionele malaise te veroorzaken. En waarbij ook veel bloed afgenomen moest worden. Dat konden we niet doen met ernstig zieke patiënten. Daar beginnen we nu ons onderzoek mee. Maar zodra we die data hebben, willen we eigenlijk zo snel mogelijk ook ernstig zieke ME-CVS-patiënten includeren. We willen namelijk eigenlijk vooral weten of auto-immuniteit daar ook een rol speelt. En of het is dat ernstig zieke patiënten vooral meer auto-antistoffen hebben, of dat ze ook echt andere auto-antistoffen hebben. Immunomodulerende middelen zijn zeker kandidaat voor behandeling bij ME-CVS. In ons onderzoek kijken we naar auto-immuniteit. En een van de dingen die auto-antistoffen kunnen veroorzaken is een ontstekingsreactie. En die kun je heel goed onderdrukken met immuunmodulerende medicijnen. Het punt is dat antistoffen niet alleen maar een ontstekingsreactie kunnen veroorzaken. Die auto-antistoffen, die binden aan ons eigen lichaam, zouden ook andere dingen kunnen doen. Bijvoorbeeld ervoor zorgen dat bepaalde eiwitten niet meer goed functioneren. Dus dan heb je geen ontstekingsreactie, maar ze zorgen bijvoorbeeld gewoon voor dat een enzym niet meer goed werkt, waardoor je stofwisseling niet meer goed werkt. En in die gevallen zijn immuunmodulerende middelen weer minder nuttig. Maar voor een gedeelte van de patiënten, een subgroep, zou het zeker nuttig kunnen zijn. Op dit moment in ons onderzoek bestuderen we nog geen medicijnen, omdat we eerst willen ontrafelen hoe auto-antistoffen precies de ziekte veroorzaken. Dus we willen eerst eigenlijk weten hoe die auto-antistoffen ervoor zorgen dat skeletspiercellen bijvoorbeeld of neuronen, hersencellen niet meer functioneren. Maar in een latere fase willen we wel kijken of dat we dat kunnen tegengaan inderdaad met medicijnen. Ons uiteindelijke doel is om in het lab, in een kweekbakje, bijvoorbeeld neuronen of skeletspiercellen te kweken, daar de auto-antistoffen van ME-CVS-patiënten aan toe te voegen. Als we daar inderdaad zien dat het weefsel wordt aangedaan, willen we inderdaad kijken of de medicijnen die al beschikbaar zijn, inderdaad dat effect kunnen tegengaan. En om die manier eigenlijk medicijnen te testen in een kweekbakje als opmaat naar uiteindelijke behandeling in patiënten. En wat we daarmee ook kunnen doen, is kijken bij verschillende soorten patiënten welke medicijn zou kunnen werken. Dus je pakt de antistoffen van de ene patiënt of de antistoffen van een andere patiënt en je kijkt welk medicijn werkt bij welke patiënt. De meest veelbelovende ontdekking tot nu toe hebben we eigenlijk gedaan met ons long-covid-onderzoek. Dat hebben we eigenlijk gebruikt als een soort vooronderzoek voordat we met ME-CVS zijn gestart. En in ons long-covid-onderzoek hebben we onderzoek gedaan naar auto-immuniteit. En wij wilden heel graag weten of er een kausaal verband, een oorzakelijk verband was tussen auto-immuniteit en de long-covid-symptomen die deze patiënten hadden. En wat we gedaan hebben is eigenlijk, klinkt relatief simpel. We hebben de antistoffen uit het bloed gehaald van long-covid-patiënten. Die hebben we gezuiverd en die hebben we aan een muis gegeven om te kijken of dat die muis dan ook ziek zou worden. En dat bleek inderdaad het geval. Die muis kreeg allerlei symptomen. En wat nog interessanter was daarbovenop, is dat we de long-covid-patiënten hadden ingedeeld in 3 verschillende groepen met verschillende soorten klachten. En we zagen die klachten van die verschillende groepen terugkomen in die muizen. Wat echt een sterke aanwijzing is voor een oorzakelijk verband van auto-immuniteit en long-covid-klachten. Ja, omdat die klachten zo erg lijken op ME-CVS, willen we dit nu eigenlijk precies gaan herhalen bij ME-CVS.
We zijn nu heel erg druk bezig om ook die ME/CVS-patiënten in groepen op te delen, wat helemaal niet zo eenvoudig is, want elke patiënt is weer anders. En dan gaan we ook weer kijken of we de symptomen kunnen overbrengen naar bijvoorbeeld een muis, maar later ook in kweekbakjes naar bijvoorbeeld neuronen of naar skeletspieren.